Dit programma wordt mede mogelijk gemaakt door Joost de Lichtadvies en de hoofdsponsoren Jumbo Panningen en Doc6. Elvira en Martijn van de Stichting Arjan. Bijzondere schilderijen. We nemen een kijkje in de keet en ook André is er weer met artiestennieuws. Dit is het P&M Hoescafé van woensdag 14 december. Welkom allemaal bij het P&M Hoescafé vanuit Meio. Elvira en Martijn zitten bij mij aan tafel. We hebben bijzondere schilderijen. Er is weer nieuws van André, schakelen we zo meteen even. Nieuws van de dag en we nemen een kijkje in de keet. André, wat heb jij vandaag? Waar gaan wij het vandaag over hebben? We gaan vandaag hebben over de artiesten die zondag langskomen in het P&M Hoes op het Raadhuisplein in Panningen. Ik ben benieuwd. Nou, zoals ik al zei, Martijn en Elvira, jullie ook welkom. Jullie zitten hier aan tafel namens de Stichting Arjan. En even om kort ons geheugen op te frissen, want Martijn, ik heb je afgelopen maandag gesproken tijdens de introductie van de Goede Doelen. Ja. Martijn Betting, jij bent de broer van Arjan. Ja, dat klopt. Van de Stichting Arjan. Nog heel even kort, de Stichting Arjan, waarom is die ook weer precies opgericht? Ja, de stichting hebben we opgericht voor mijn destijds dus zieke broer Arjan. Die dus leed aan een zeldzame vorm van hersenstamkanker. Hij was in Nederland uitbehandeld, waardoor dat we hem nog een laatste mogelijkheid wilden bieden in het ziekenhuis in Leuven in België. Waar ze hem nog een behandeling aan konden bieden. Door verschillende omstandigheden kregen wij niet direct de financiering daarvoor rond. Dus hebben wij toen heel snel eigenlijk de stichting opgericht om hem toch die laatste kans te bieden. Mm-hmm. En vandaar dat wij toen begonnen zijn met acties. En waardoor hij dus toch vrij snel nog naar Leuven toe kon. Alleen helaas is hij al vrij kort nadat hij daar opgenomen was, na ongeveer 2 weken is hij toch nog plotseling overleden. En toen zaten we dus nog met een mooi bedrag uiteindelijk, want de zorgverzekeraar heeft uiteindelijk toch het bedrag kunnen vergoeden. Mm-hmm. Dus vandaar dat we daar iets moois mee konden gaan doen. En toen hebben we het onderzoek opgericht wat er nu in Leuven loopt met behulp van het geld van de stichting. Ja. Dus nou ja, Arjan was jouw broer. Even ter verdere introductie. Elvira, jij bent de vriendin van Martijn. Ja, en achter de bar, Andrea is de moeder van Arjan. Ik ben onlangs ook bij jullie thuis geweest en daar hebben we het gehad over wie Arjan nou was. Daar gaan we heel even naar kijken. Arjan Betting was een vrolijke jongen en altijd met muziek bezig. Hij was in zijn vrije tijd DJ en hield wel van een feestje. Ja, dat was een echt feestbeest. Hè? Ja. Die kwam, als ik om 2 uur of 3 uur keer thuis kwam, dan plekte hij er nog makkelijk 2, 3 uur achteraan. Ja, makkelijk. Daar hield hij veel beter vol dan ik. Dus veel uitbundiger, zeker wat feesten betreft. Ja, een heel ander karakter weer. Hè. Ja. Hoe gek, een beetje flapdrol. Hè. Ja, hij zei al jaren, er zit iets in mijn lijf wat er niet hoort. Ja. En toen is je dan een dokter geweest en zei een dokter, kun je dat aanwijzen? Nee, ken ik niet. Of daar word ik nog veel vaak aan herinnerd. Dan zit ik daar in een bepaald hoekje hier in het sportcentrum. En hij kwam toen naar mij toe met echt hele lichte gewichtjes van een paar kilo. En toen begon dat dus dat hij in zijn pols geen kracht meer had. En heel veel tintelingen en zo is het echt begonnen. En hij zei tegen mij van, ik kan, een gewichtje van noem maar 5 kilo. En ik kan die nog niet meer, ik kan mijn pols nog niet meer dit doen. Ik zeg, ja dat vind ik raar. Ik zeg, nee, misschien een zenuwprobleempje of zo, hè? Een ontsteking of noem maar. En daar is hij toen ook mee naar een dokter geweest en toen is dat begonnen. Maar hij kon inderdaad echt niet meer dat gewichtje met zijn hand omhoog doen. Ja. En daar is het, vanaf dat moment is voor mij begonnen, zeg maar, dat ik merkte van dan weet je echt. Ja. Arjan wordt onderzocht en het blijkt dat hij hersenstamkanker heeft. Hij wordt behandeld in het ziekenhuis in Leuven.
Er wordt een stichting opgericht om onderzoek naar zijn ziekte mogelijk te maken. Op den duur was je in zover verlamd dat je letterlijk alleen maar zijn schouders omhoog kon doen en zijn nek kon bewegen. En voor de rest was je compleet verlamd. Omdat die zenuwen aangetast werden en dat ruggenmerk. En dat is dus het nutte van het hele verhaal. Ja, je is compleet zorgafhankelijk geweest. En toch, ondanks dat je compleet verlamd was, nog grapjes maken en flauwe opmerkingen maken. En, Het spraak was er nog wel, zeg maar. ja, Je kon de gewoon spraak praten, was er, maar wel? als ik echt, ja, letterlijk zijn hoofd kon hij nog vrij normaal bewegen en ja, dit is zo. En verder rest, op den duur, ik kon zijn handen nog niet meer, is compleet gevoelloos. Arjan sterft op 4 oktober 2012 aan de gevolgen van hersenstamkanker. Stichting Arjan blijft bestaan. Maar dat heeft hij altijd gezegd, dat geld dat moet echt alleen naar onderzoek naar dat soort kanker, want er wordt nooit geen onderzoek naar gedaan. Ja. Er is in Leuven is er ook daadwerkelijk een fonds opgericht waar dat geld nog gestort wordt. En dat fonds wordt specifiek gebruikt voor het onderzoek naar die hersenstamtumoren waar wij dus geld voor inzamelen. En ja, dat geld wordt specifiek gebruikt eigenlijk nou voor echt die dataverzamelingen, dossiers en dergelijke. Men wil het ook vaak, je kent natuurlijk heel veel per mail en dergelijke doen, maar er zijn ook nog heel veel oude gevallen die letterlijk op papier en die willen ze dan ook daadwerkelijk in handen krijgen natuurlijk, of kopieën daarvan of wat dan ook. En daar ligt een heel groot stukje in waar het voor gebruikt wordt. De spreuk van Arjan, Carpe Diem, leeft voort, ook bij zijn familie. Als ik aan het twijfelen ben, moet ik eigenlijk wel op stap gaan, dan kan ik eigenlijk niet betalen. Dan denk ik, boeien, ga gewoon op stap. Ja, een beetje zo'n YOLO-momentjes of zo meer, ja. Nou, zoals we in het filmpje zagen ook, Arjan wilde echt alles uit het leven halen wat erin zat. Hè? Carpe diem, dat was zijn motto, pluk de dag. Zou die onbewust misschien toch iets geweten hebben of gevoeld hebben? Of omdat hij zo genoot van het leven, zeg maar. Ja, we hebben het er wel eens vaker over. Mijn man die zei ook al vaker dat ze had vaker gesprekken met Arjan en toen zei hij al van iets in mijn lijf, zit er niet goed. Ik heb het gevoel dat er iets niet klopt. Maar wat? Ja, daar kon hij zelf natuurlijk ook niet de vinger op leggen. En op de een of andere manier heeft hij altijd wel al in de gaten gehad dat er iets ergens niet goed zat. Dus misschien dat hij toch in zijn onderbewustzijn toch altijd inderdaad alles eruit heeft willen halen in die periode. Ja. Nou, en wat ik ook opmerkelijk vond, hij zei ook van geld is niet belangrijk. Het is nu enkele jaren geleden, maar jullie zijn ook nog jong. Heeft het jullie blik op de wereld of op het leven veranderd? Zijn jullie iets anders in het leven nu, Elvira? Ik denk het wel. Je gaat makkelijker toch ergens naartoe als je denkt van waarom ook niet? Het kan en dus waarom blijven we dan thuis? Je moet genieten zolang het kan en dat kunnen we nu, dus dat proberen we ook. Ja. Dus echt veel bewuster met alles, van alles aan het genieten. Ja, heel zeker. Ja. Je noemde het zojuist ook al, Martijn, professor Mente, dat is de professor van het ziekenhuis in Leuven. Die komt, dit weekend is die ook in Panningen, begreep ik? Ja, hij komt zondag een bezoek brengen in de studio. Hij zal ook volgens mij daarna nog even een interview doen. Heeft hij in ieder geval aangegeven dat hij daarvoor open staat. En hij komt met name natuurlijk vertellen over het onderzoek en waarom het zo belangrijk is dat we er zoveel mogelijk geld in kunnen investeren. Ja. En wat hij heel belangrijk met het geld natuurlijk gaat doen. Ja. Of al gedaan heeft de afgelopen 4 jaar. Ja, want het is ook een combinatie van Stichting Arjan, maar er is ook een stichting in België die geld inzamelt voor hetzelfde doel, begreep ik, hè? Ja, het Pieter van Loon Fonds. In België noemen ze ons ook het Arjan Fonds. Stichting, dat kennen ze daar niet echt. Oh. En het Pieter van Loon Fonds, dat is ook een jongere jongen geweest die eraan is overleden. En zijn ouders en zus hebben het voortgezet. En die doen eigenlijk hetzelfde als dat wij doen. Alleen dan vanuit België en samen financieren we het onderzoek. Ja. Dus dat is gewoon heel mooi. Ja.
En nou ja, we hebben er een tijdje geleden ook al over gehad. We hebben net gezien wat voor jonge Arjan was. Wat doen jullie, Martijn, om Arjan te blijven herinneren? Ja, wat doen we eigenlijk met zijn verjaardag? Komen we altijd met z'n allen bijeen. En ook op zijn sterfdatum hier bijvoorbeeld bij de muur, de memorialmuur die we voor Arjan hebben gemaakt. Die Tom en Jos hebben gemaakt voornamelijk. Daar komen we dan vaker bijeen en dan drinken we gewoon een pilsje, hebben we wat muziek erbij en dan praten we gewoon en halen we mooie herinneringen op en hebben we gewoon een leuke tijd samen. Ja. Ja. Nou, je noemde al Tom en Jos inderdaad, die twee jongens die onder andere mee hebben geholpen om die muur te realiseren. De vrienden van Arjan, daar ben ik een tijdje geleden ook geweest in de Keet en daar hebben we samen herinneringen opgehaald. Ik begreep dat hij wel van een feestje hield. Dat kan je wel zeggen, ja. Behoorlijk inderdaad, ja. Dat was altijd wel te porren voor iets te gaan doen. Maakt niet uit of dat nou een feestje was of dode week 's avonds. Had hij zo'n rooi Peugeotje 205 nog, hè. Nodige tijd en doorgebracht, ja. Ja, met 5 man in een klein auto opgepropt en dan ging je ergens naartoe, naar een McDonald's of zo of iets. Of ja, hier naar de Keet dan. En ja, er was altijd, hoefde maar te bellen zeg maar. En oh ja, is goed, gewoon mee. Hij was erbij. Ja, hij was er eigenlijk altijd voorbij, ja. Vlak voordat hij ziek werd, toen hij was gaan kijken wat hij nou eigenlijk echt met zijn toekomst wilde. Want wij hadden hem vaker gezegd van, ga nou eens kijken voor een opleiding of iets waar je een echt fatsoenlijke baan mee kan krijgen. En toen heeft hij wilde in eerste instantie gaan stucadoren. En uiteindelijk wilde hij gaan schilderen. Toen is hij nog bij mij op de opleiding geweest, want ik ben schilder van beroep. Om te gaan kijken of hij aangenomen kon worden. Oh ja. En eigenlijk, hij was met de open dag was hij daar. En toen vlak voordat hij zich kon aanmelden, toen ging het al iets minder. En toen kwamen wij terug van vakantie van Spanje. En toen zei hij van, mijn handen kan ik niet meer voelen. Mijn armen die beginnen ook uit te vallen. Dus die is daar nooit meer aan begonnen eigenlijk, aan die opleiding. Hij leefde echt ja, ten volste, zeg maar. Ja, Hè? Hij van weekend tot weekend, bij wijze van spreken. Ja. Die zat echt geen weekend thuis. Nee. Ja. Die, achteraf gezien is ook maar goed geweest dat hij altijd zoveel weggegaan is. Ja, maar hij kreeg het toch altijd voor elkaar om ergens bij te zijn. Of als er dingen gepland stonden, wist hij toch allemaal weer op al die dingetjes toch maar tegelijk bij al die feestjes toch te zijn. Of als hij geen geld had, toch wist hij weer aan een kaartje te komen of wist hij ergens weer erbij te zijn. Dat wij niet weten van hoe komt dit joh echt. Ik heb eigenlijk altijd het gevoel gehad dat het nog wel goed kwam, eigenlijk. Echt, zelfs tot een week van tevoren of zo dacht ik van, oh, nou zit hij in Leuven, dat komt wel goed. Ja, het heeft sowieso, merkt je ook bijvoorbeeld met de crematie en de avondwaken en zo. Ja, we hebben die ook zoveel mogelijk erbij betrokken. En het heeft ook toch wel tot een mooie avondwaken en crematie. Ja, het heeft gewoon een mooie avondwaken en crematie gemaakt. En gewoon, hun zijn ook gewoon heel hecht. En ja, die zijn ook al jaren bij elkaar. En die groep, ja, die heeft ook zo weer, wordt ook wat groter. En ja, het is gewoon een hele grote, hechte vriendengroep. Het is gewoon, ja, vind ik mooi. Arjan heeft een bijzonder plekje in de Keet. Er is een hoekje ingericht voor hem, waar ook zijn spreuk Carpe Diem bij staat. Daar blijft het niet bij. In Meijel is ook een herdenkingsmuur voor Arjan gemaakt. Eigenlijk toen Arjan net overleden was, toen liep ik al met het idee om iets voor hem te gaan maken. En toen sprak een andere jongen die Arjan ook kende. Mark heette die. En ja, ik denk dat het een maand of 2 later was. Toen zei ik van, ja, moet iets gaan doen. Dan zegt hij, ja, dat vind ik ook. En eigenlijk is hij heel lang blijven liggen, tot een jaar later eigenlijk, op zijn sterfdag. Toen dacht ik van, ja, nou moet ik er echt achteraan gaan. Heb ik Mark gebeld, het hele idee weer opnieuw voorgelegd. Hij zegt, ja, we moeten er nou echt achteraan gaan. Dus toen hebben we gewacht nog eventjes tot mei, omdat het weer beter was. En toen hebben we daar heel het weekend met 4 man aan gewerkt. En heel de vriendengroep en familie stond erbij. Dus Het overlijden van Arjan heeft veel indruk gemaakt op zijn vrienden. stel dat het niet gebeurd was. Ik denk dat het allemaal, ja, natuurlijk vrienden blijven altijd wel. Maar ik denk dat het misschien, ik weet trouwens wel zeker dat het heel anders zou zijn geweest dan dat het nu is. Ja, je krijgt op een bepaalde manier toch een hechtere
Ja, precies. Qua emoties en zo, denk ik. Want ook bij ons in de vriendengroep zelf, sommigen zie je heel weinig. Kijk, iedereen heeft een beetje zijn eigen leven. De ene is iets verder dan de ander. Maar je kent elkaar al zo lang en dan maak je samen zoiets mee. Ja. Kijk, dan maakt het ook niet meer uit hoe lang je elkaar niet ziet. Wat ik denk wel positief was aan onze groep in ieder geval, is dat we hadden al een best wel hechte band. Wat ik al zei, misschien niet altijd met z'n 12, misschien inderdaad dat je hebt natuurlijk altijd groepjes binnen een groep zelf en mensen waarmee je iets meer optrekt dan met de ander. Maar we gingen altijd op weekendjes met elkaar. We zaten of in de Keet, dan zaterdags nog op stap. De helft zat op sport, op voetbal onder andere. Dan zat je nog zondags in het café nog bij elkaar. Alle vakanties elk jaar van hier in Nederland, Rennes een paar jaar, tot aan Calella, Gersonisos, Lorette, noem de hele mikmak maar op. De festivals we hadden al zo'n goede band, vond ik. Dat we zijn natuurlijk wel hechter geworden en beter geworden. Maar naar mijn mening denk ik dat het positieve eraan is dat we al zo'n goede band hadden. Dat we er ook met z'n allen, vond ik, echt met z'n allen zo goed doorheen konden gaan. Want natuurlijk het kan. Steun voor elkaar, ja, zeg maar. Kijk, en dan je wisselt dat je met bepaalde problemen bij bepaalde vrienden kan zijn. Maar nu was er echt iets majors wat er in je leven gebeurt. En dan kan je echt bij je vrienden terecht. Dan kan je met elkaar proberen het mooi te maken, het gezellig te hebben. En ik denk dat die basis bij ons al zo dusdanig goed was als vriendengroep. Dat het ons daardoor juist ons sterker heeft gemaakt. Want die basis, naar mijn gevoel, al zo goed was. Ja, het is mooi om te zien hoe de jongens daar ook nog mee omgaan en hoe Arjan ook daar in leven blijft, zeg maar, in hun herinnering. En die bijzondere band met de vrienden, die blijft ook bij jullie, begreep ik, hè? Met de familie en de vrienden van Arjan. Ja, dat klopt. Dat blijft het op de een of andere manier. Ook als er dingen zijn, je komt elkaar zo vaak tegen. En op de een of andere manier is het toch een soort van verkapte tweede vriendengroep geworden waar je dan een soort van deel van uitmaakt. Ja, dat blijft toch altijd iets speciaals. Ja. Nou, dit weekend is de grote finale, zeg maar, wordt er echt actie gevoerd om het geld binnen te halen. We hopen natuurlijk op een mooi bedrag om dat onderzoek nog meer te stimuleren. Jullie zijn ook aanwezig dat weekend, Elvira? Ja, zeker. Ja. En jullie gaan ook nog iets aparts doen of iets inzetten? We gaan op het plein hele lekkere speciale kerstmaltesers verkopen. We gaan wafels bakken. We gaan producten verkopen. We gaan liedjes verkopen. We hopen dat we tegen donatie natuurlijk mensen bij ons liedjes willen aanvragen. We gaan ervoor rondlopen. Dus ik denk dat mensen ons overal gaan zien. Ze kunnen ons ook herkennen aan mooie reflecterende gele hesjes met de logo's erop. Dus we zijn goed zichtbaar in het centrum. Nou, we hopen dat er veel geld op wordt gehaald en dat het onderzoek voortgezet wordt. Heel veel succes en dank jullie wel dat jullie hier waren. We gaan even kijken naar het ander nieuws van vandaag. De winkel van VVV Barlo is dinsdag verhuisd naar de Grote Straat. De VVV bestaat dit jaar 25 jaar en met de verhuizing breekt een nieuw tijdperk aan. We zijn dus van de markt verhuisd naar de Grote Straat. Omdat we een beetje vooruitzien op de toekomst. Dus we wellicht een keer wat minder ruimte nodig hebben. Dit kwam beschikbaar en daar zijn we eigenlijk meteen op ingesprongen. We hebben nu 32 vierkante meter en dat leidt er natuurlijk ook toe dus dat we iets minder kosten hebben als dat we hadden oorspronkelijk bij de markt. Het was een vrij groot pand. En dat pand is nu op het ogenblik ook alweer verhuurd geworden. Dus wat dat betreft is iedereen op het ogenblik blij. Vanaf 1990 was de VVV gehuisvest op de markt. De afgelopen weken hebben vrijwilligers geklust en heeft er een metamorfose van het pand plaatsgevonden. Barlo heeft op zich best wel veel te bieden. We hebben onze kastelen natuurlijk, wat altijd nog veel mensen aantrekt. Een klein nadeeltje is wat iedereen eigenlijk weet, dus dat ze niet toegankelijk zijn. Maar mensen die dus aangetrokken worden door Barlo Kastelendorp en niet weten dat ze niet toegankelijk zijn, die zijn af en toe wel een beetje teleurgesteld. Maar het is niet anders. Nu is Barlo nog het Kastelendorp, maar dat kan in de toekomst zomaar anders worden.
dat is juist wat mensen naar Balen trekt, Balen Kasteelendorp. Maar als ze hier komen en er zijn geen kastelen die open zijn, want dat verwachten de mensen dan ja, is het misschien wel beter om die in de toekomst een keer te veranderen. De winkel is ingericht in de kleurrijke huisstijl van Pela Maas, die enerzijds het water van de Maas en anderzijds het groen van de natuur en de peel symboliseert. Als je kijkt naar deze regio begint natuurlijk toch wel een beetje bekend te staan om zijn toeristische activiteiten. We hebben iets van een 5 miljoen overnachtingen hier in deze regio. We hebben een kleine 27 miljoen dagrecreanten. En die spenderen samen met de lokale inwoners iets van 800 miljoen euro op jaarbasis. Nou, dat zijn natuurlijk substantiële bedragen. En dat leidt er eigenlijk ook toe dat er een werkgelegenheid gegenereerd wordt van ongeveer 12.000 tot 14.000 plekken hier in de regio. Het is de bedoeling dat in de toekomst ook het pand in Kessel een metamorfose krijgt. We gaan nu eerst eventjes een beetje wachten totdat wij weer voldoende centjes gespaard hebben. En dan gaan we kijken in feite of we Kessel ook in eenzelfde manier kunnen gaan inrichten als dat we gedaan hebben in Panningen en hier in Balen. Omgaan met jezelf en de ander is een thema dat op veel basisscholen centraal staat. Op basisschool De Pas in Helden werd het thema woensdag afgesloten met een presentatie voor de ouders, grootouders en andere belangstellenden. Iedere bouw heeft een eigen subthema gehad. Bijvoorbeeld samenspelen in groep 1-2, leven in een gezin in groep 3-4, vrienden in een groep 5-6 en het zien van verschillen en het waarderen van verschillen in groep 7-8. En ieder heeft dus zijn eigen activiteiten gehad. Maar al met al is het één leerlijn van groep 1 tot en met 8 in de afgelopen 6 weken die de kinderen tot zich genomen hebben. En daar hebben ze hele leuke dingen mee gedaan. Wij hebben in groep 8 een krant gemaakt met artikelen. En we hebben dat samen gedaan met groep 7. En dat is heel mooi geworden. We zijn met de kinderen in gesprek gegaan. We hebben heel veel gesprekken gevoerd. We hebben rollenspelen met de kinderen gedaan. En zoals je ziet, we hebben de kinderen boekjes laten maken over zichzelf en over vriendjes en het samenspelen. Dus zo zijn we eigenlijk daar veel mee bezig geweest. En vooral het spel. Het spel is heel belangrijk daarin. De gedenkwaardige boom aan de Kerkstraat in Panningen, naast het klooster tegenover de kerk, is maandag gekapt. De boom is ouder dan het klooster. De ziekte van de boom was onomkeerbaar en een chirurgische ingreep was niet meer mogelijk. Een kraan werd ingezet om de beschadiging van het klooster en de huizen in de omgeving te voorkomen. De kap trok veel bekijks. Dat was het andere nieuws van vandaag. En dan kijk ik even, ik draai me om naar André. Want André, jij vertelde straks al iets over artiesten van zondag. Uiteraard hebben we weer artiestennieuws vandaag, want we gaan naar de zondag, de finale dag van het P&M Hoes 2016. En in de nacht van zaterdag op zondag hebben we trouwens nog een speciale gast aanwezig, Nancy. Want Doekie heeft zijn laatste optreden in de Doc 6 die avond, op de zaterdag, op de zondag. En die zullen ook nog een klein bezoekje komen brengen aan het P&M Hoes in de late uurtjes. Nou, als Doekie weg is, gaan we beginnen met het ochtendprogramma. Want we gaan er een hele spannende dag van maken, buiten alle bingo's die we nog gaan spelen. Met trouwens prijzen, want dat zijn we nog vergeten te zeggen. We hebben nog namelijk 2 kaartjes van Rob Schepers die we in de bingo mogen gooien als prijs. Hallo, mijn naam is Rob Schepers. Ik sta hier vanavond met mijn oudejaarsconferentie in Doc 6 in Panningen. En volgende week vrijdag, zaterdag en zondag, de 16e, 17e en 18e, staat hier buiten op het Raadhuisplein staat het P&M Hoes. En het P&M Hoes zamelt geld in voor de bestrijding van hersentumoren. Nou, ik heb hier vanavond lol, dat weet ik zeker. Maar het is heel goed als jullie vanavond even overdenken wat er ook allemaal mooier kan in de wereld. En als je geld doneert in die dagen hier buiten op het Raadhuisplein en een nummertje aanvraagt, daar geld voor geeft. En het zou mij echt heel diep raken en heel mooi zou ik het vinden als dat niet
Chris Ria zou zijn met Driving Home for Christmas. Daar doe je me al heel veel plezier mee. En daarnaast heb ik 2 kaartjes ingebracht voor de bingo. En dat zijn 2 kaartjes voor mijn oudejaarsconferentie, uitgeschreven in Horst in het Gasthuis. En dat is op 23 december. Dus flink bieden. En laten we allemaal proberen om zoveel mogelijk geld bij elkaar te halen. Dankjewel. En we hebben natuurlijk niet te vergeten Becky Badge. Die hebben ook een tas aangeboden die wij mogen gaan weggeven bij de bingo. Dus dat gaat tussendoor nog gebeuren. Maar de artiesten die langskomen is niemand minder als de dames en heren van Theaterwerkplaats uit Maasbree. Zij zullen wederom langskomen. Zaterdag hadden ze al een optreden en zondag gaan ze dat uiteraard wederom doen. Verder hebben we DD Dance Ballet uit Meijel. Zij zullen voor op het plein bij het Glazen Huis een nieuw optreden gaan verzorgen. En natuurlijk hebben we de finale. En die finale wordt dit jaar gedaan door Marleen Rutten. En we kennen Marleen natuurlijk allemaal uit het carnavalsgebeuren. Maar zij heeft ook schitterende Limburgstalige nummers gemaakt. En die zal ze zeker te horen komen brengen tijdens de finale dag van het PNM-hoes 2016. Ja, en rond 4 uur dan is het afgelopen. Dan zal burgemeester Delissen komen en zal dan de DJ's gaan bevrijden. En dan gaan we bekendmaken wat het bedrag is geworden, het voorlopige eindbedrag is geworden van de PNM-hoes 2016. Buiten de artiesten zullen ook 2 gasten aanwezig zijn die een verhaal komen vertellen. Eén daarvan is professor Menten. En professor Menten zal een stuk komen vertellen uit zijn rol als professor in Leuven. En we hebben niemand minder als Ingeborg Verbeek. En Ingeborg heeft een boek geschreven, Levenshaast. En als mensen zeggen, Ingeborg, die ken ik ergens van, dat zou kunnen, want ze is regelmatig nog te gast geweest bij allerlei shows op de Nederlandse zenders. Dus zij zal zondagmiddag ook te gast zijn in Panningen bij het PNM-hoes 2016. We zitten weer aan de bar en bij mij zit Roger Pluim van Pluim Interieur en Relaxstoelen in Meijel. Welkom Roger. Dankjewel. En fijn dat je er bent. We hebben elke dag ook een gast hier aan de bar zitten die een actie doet of een donatie doet aan het goede doel. Wat is jouw bijdrage? Nou, mijn bijdrage voor de actie is voor Stichting Hersentumoren. Heb ik een paar schilderijen beschikbaar gesteld. Mijn connectie is met Judith en Joost. Judith en Joost zijn de beste vrienden van ons. En 5 jaar geleden heeft Judith horen gekregen dat ze een hersentumor heeft. En sindsdien is de stichting opgericht. En nu heb ik de mogelijkheid om een steentje bij te dragen. Dus vandaar deze actie. Ja. En ik begrijp, we hebben al eerder gehoord van André dat er een bingo is. En tijdens de bingo worden deze verloot? Of? Ja, dat klopt. De schilderijen worden beschikbaar gesteld tijdens de bingo. Dus koop een bingo kaart en je maakt kans op een van deze prachtige schilderijen. Ja, inderdaad. En ben je zelf ook in de buurt van Panningen in het weekend? Het weekend van de vrijdag tot en met zaterdag en zondag zijn we zelf ook actief om mee te helpen. De vrijdag en de zondag zijn we samen de hele dag, samen met mijn vrouw. Gaan we een steentje bijdragen en proberen zoveel mogelijk geld in te zamelen. Ja, want jullie hebben het dus, maken het nog steeds van dichtbij mee, omdat jullie de beste vrienden zijn van Judith en Joost. Ja, klopt. Dus inderdaad toch wekelijks komen we elkaar tegen, dus dan maak je het een en ander wel mee. Ja. En heeft dat ook zijn impact op de vriendschap, zeg maar? Wat er allemaal gebeurd is met Judith? Ja, absoluut. Dus sinds Judith te horen heeft dat ze een hersentumor heeft, dan is de situatie toch wel veranderd. Dus ja, Judith moet met heel veel dingen rekening houden. En automatisch doet de vriendengroep dat natuurlijk ook. Dus en dat betreft is de situatie wel veranderd. Ja. Nou, mooi dat jullie ook op deze manier dan een bijdrage kunnen leveren aan het goede doel. We hopen dat ze heel veel geld op gaan leveren. Daar hopen wij ook. Ja. Jij in elk geval bedankt voor je komst hier naar ons PNM-café. Nog even een vraagje, want we bedanken al onze gasten door middel van een plaatje voor ze te draaien. Heb jij een favoriet liedje of waar kunnen we jou mee verblijden? Ik heb wel een heel toepasselijk liedje. Ik zit namelijk in de relaxstoelen, dus ik had het idee van Mika het liedje Relaxed aan te vragen.
Nou, heel toepasselijk. Is dat het liedje? Dat noteren we. Gaan we dat voor jou draaien. Dankjewel. Dankjewel voor je komst nogmaals naar het P&M Hoescafé hier in Meijel. En veel succes met de verkoop van het weekend. Dankjewel. Mensen thuis, als jullie een plaatje aan willen vragen, kijk even op onze website pmhoes.nl of kom langs bij het P&M Hoes Café hier in Meijel. Morgen zit hier Jarno Schijven en Laura Lustermans tussen 2 en 5. Dus je kunt ook hier in Meijel in het bedrijfsverzamelgebouw bij Joppe even langskomen om een plaatje aan te vragen. En wij zijn er morgen ook weer. Tot dan! Dit programma werd mede mogelijk gemaakt door Joost de Lichtadvies en de hoofdsponsoren Jumbo Panningen en Doc6.